Bij deze epitaaf van Hobbe van Eilva binnen gips, marmer, cement en hout broed. Dat komt zelden voor. Deze Hobbe van Eilva weer een bijzonder man. Die had hier de Griekman geweest, burgemeester zeg maar. En die had hier op de Staten wonen, de Staten waar er wonen had. Die had hier naast de kerk staan. Hij is geboren in 1582 en hij is gestorven in 1644. En toen hij zijn huid Ulbe opvalde, toen is hij hier komen te wennen en is Griekman van Baderdeel geworden. Wat opvalt binnen de letters in de tekst. Je ziet een kras met een kraspen met een streepje boven en onder de letter gemaakt. En dan werd de letter erop gezet met krijt en dan werd het uitgebeiteld. Soms kwam dat helemaal uit. En dan verdwijnde dus hierachter, maar in feite gingen ze dan gewoon verkleind verder. Gedeputeerden zie je dat er heel klein verder geschreven wordt, omdat het niet helemaal paste. Dus de steen is ook een beetje scheef geplaatst, of in ieder geval past hij niet helemaal in het frame waarin het zit. En dat is natuurlijk ook opvallend. Is dat net onnozel? Nou, dat is waarschijnlijk omdat het samengesteld is uit allerlei verschillende onderdelen. Maar wat is dan het ontstaan van deze epitaaf? Ja, die is na de dood van Alva, 13 jaar na data, geschonken door Helena van Liekelema. Dus ja, het is een echte nagedachtenis-epitaaf toen de man al lang overleden was. Dus het is echt nadien nog gebouwd. Dus, en wat wij natuurlijk weten van grafmonumenten is dat ze van tevoren al helemaal gebouwd werden. En alleen nog maar een datum opgezet wordt en klaar. Maar dit is dus echt na die tijd gebeurd. Dit pronkstuk, met zijn geheimzinnige achtergrond, is nou weer in volle glorie te zien in de Johannes de Doperkerke van Hilaat.